Een nieuw album. En dat niet zomaar een album. Emiel Hartkamp heeft hem geproduceerd. Dat is behoorlijk. Klopt, het is 12 nieuwe tracks zelfs. Geschreven door Emiel Hartkamp en Norris Paridar. En dat resulteerde in een heel mooi album waar ik echt enorm trots op ben. Je hoort heel veel reacties. Het heet Holla Die. Wie heeft dat bedacht? Dat heb ik bedacht. Het is gewoon zoals ik ben. Er staan 12, eigenlijk 10 heel vrolijke tracks op. En ik heb gemeend, ik ben natuurlijk altijd vrolijk. Op de markt ben je vrolijk bezig. Dat het album Holla Die moest heten, want het past gewoon precies bij mij. Ik heb het album ook op de kraam liggen. En ik sta er soms, het album gaat echt als een speer. En ik sta er versteld van hoeveel albums of dat de klanten bij me kopen. Ja, dat had ik niet verwacht. Track 1 is In de Hemel natuurlijk. Maar track 2, Zo'n Kanje van de Meid. En track 7, In het leven is er altijd wat te geven. Ja, die zijn echt op mijn lijf geschreven. Dat vind ik de mooiste liedjes die er zijn. We hebben er ik heb gemeend om er een hele goede en hele keurig nette en maar één die klinkt als een klok. Een goede reclamecampagne aan vast te maken. En dat resulteert ook in de verkoop van een album. Want ja, het album wordt gewoon ontzettend goed verkocht op het ogenblik. En mede door TV Oranje en noem ze maar op en Radio NL scoort dat album gewoon heel erg goed. Wat komt er nu van het album? Track 2, Zo'n Kanjen van de Meid. En die zal met een week of 3, zo eind september, begin oktober, zal die uitkomen. De videoclip is klaar en zelfs jij staat erin, heb ik me laten weten. En ik heb hem al gezien. En er zijn ook een paar opnames van onder andere van het Radio TV Oranje Zomertour in Groningen. En die zijn hartstikke leuk geworden. En daar ontmoet ik natuurlijk ook mijn grote vriendin Imka Marina. En dat resulteerde in een hele leuke clip. Ja, absoluut. Nou hebben wij ook gehoord dat jij zingende weg kan vis schoonmaken. Hoe zit dat verhaal? Ja, ik sta haringjes schoon te maken en dan kijk ik niet naar de haringen, dan kijk ik naar de klanten. Dan maak ik ze schoon en ik zing voor de klanten. Dat is heel uniek en dat zijn niet veel die dat kunnen.